We gaan nu naar Danse Macabre luisteren. En dat is een stuk wat gemusiceerd wordt door de harmonie samen met violiste Lisanne Soeterbroek. Lisanne komt uit Limburg en als ik het goed heb wordt ze over 13 dagen 24. Deze talentrijke violiste bespeelt een Ferdinand Gagliano. Ja, dat is een viool uit 1773, die haar ter beschikking werd gesteld door het Studiefonds Oscar Beck. Dat is niet voor niets. Lisanne heeft al heel wat studie verricht rond het edele vioolspel, onder andere bij Koosje Wijzenbeek en sinds 2005 bij Vera Betts aan het Koninklijk Conservatorium in Den Haag. Daar sloot ze haar eerste fase in 2006 af met een 9,5 onderscheiding. Ze volgt extra lessen bij Philippe Graffin en Ivry Gittis, als ik deze namen goed uitspreek in elk geval. Lisanne won al flink wat prijzen, onder andere bij de viooldagen 1996 en 98, het Prinses Christina Concours, het Davina van Wely Vioolconcours, enzovoorts, enzovoorts. Hoewel de naam het Schenkske anders doet vermoeden, mocht ze deze in ontvangst nemen in 2006. Het is in Limburg de belangrijkste cultuurprijs voor jong muziektalent. Als winnen bijna niet meer ophoudt, maakt dat nieuwsgierig. 10 jaar geleden maakte Lisanne al haar debuut in de grote zaal van het Concertgebouw met het vioolconcert van, en er komt weer een moeilijke, Khachaturian. Ik hoop ook weer dat ik dit goed uitspreek. Vandaag in elk geval met het Harmonieorkest Sint-Jozef. Dames en heren, Lisanne Soeterbroek. De Danse Macabre, dat is dodendans, is gebaseerd op een gedicht van Henri Casalis. Let eens op het gebruik van de xylofoon, die de indruk wekt dat er op schedels gemusiceerd wordt. De compositie opent met 12 middernachtelijke klokslagen gespeeld op een harp. De opmaat door het lage hout introduceren de dood die de gestorvenen uit hun graven wekt. Het klinkt allemaal niet vrolijk, maar het is een prachtig werk. Ik leid het in met een gedicht. Heen en weer, de dood is in beweging. Raakt een graf met zijn hiel. De dood speelt te middernacht een dansdeuntje, heen en weer op zijn viool. De winterwind fluistert en somber is de nacht. Het gejammer betovert de lindebomen. De witte skeletten schijnen dwars door de schaduw heen. De luchtstroom danst onder hun grote lijkwade. Heen en weer, iedereen is in de weer. Je hoort het kloppen van de botten van de dansers. Een wulpstel zit op het mos, alsof ze genieten van voorbije genoegens. Heen en weer, de dood gaat voort, krassend op zijn schelle instrument. Een gordijn schuift opzij, de danseres is naakt, haar danspartner omhelst haar liefdevol. De dame is, zegt men, markiezin of barones. En de groene minnaar een arme wagenmaker. Jakkes, zie hoe zij zich overgeeft, alsof de lomperd een baron was. Heen en weer, wat een sarabande. Cirkels van doden geven elkaar een hand. Heen en heen in de bende zie je de koning huppelen bij een boer, maar sst, plotseling stopt de ronde dans. Ze haasten, ze vluchten, de haan heeft gekraaid. O, de prachtige nacht voor de arme zielen. En leven de dood en de gelijkheid. Danse Macabre.